wetenschap is inderdaad wat ik zei, geestesgesteldheid om alles met 100% energie te willen doen. Overigens die energie moet je dan überhaupt wel hebben en ook elke keer opbrengen. En overigens niet even één keertje in een kort sprintje, maar eigenlijk continu die sprint aan te willen gaan. Overigens past daar ook een zekere fysieke en mentale gesteldheid bij. Hè? Want dat kun je overigens alleen maar doen als je inderdaad ook, wat ik dan maar noem, gewoon in shape bent. En ook eigenlijk gedurende de komende 20 jaar dat je gaat ondernemen, 20 jaar lang in shape bent. Want anders dan lukt het goed. Dus dat is één. Het tweede element is een nieuwsgierigheid die overigens altijd ook weer naar een stukje kennis leidt. En als je uiteindelijk niet op echt wil begrijpen hoe het werkt, of echt wil bedenken hoe het zou kunnen werken, maar daar zit nieuwsgierigheid, maar ook echt wel een zekere diepgang in, hè? Dan blijft er toch een zekere factor geluk, dat kan nog steeds gebeuren, waardoor je toevallig net aan de goede kant staat, waardoor het uiteindelijk dan in je schoot geworpen wordt. De meeste ondernemers hebben dat overigens niet. Die zijn dan toch blijven doorgaven, toch blijven doorzoeken, vanuit inderdaad ook echt een stuk kennis. Dus als je niet bereid bent, en bij wijze van spreken in je studie, vandaar dat ik het al vroeg, niet een nieuwsgierigheid naar kennis hebt en het daar moest afhaken omdat je het daar niet kon laten zien, dan mis je mogelijkerwijs iets in je ondernemerschap. Derde is uiteindelijk in mijn ogen overigens een enorme mogelijkheid om andere mensen een heel belangrijk stuk van je werk te laten doen. Echte succesvolle ondernemers begonnen er zelf mee, maar waren heel snel door anderen uiteindelijk mee op de kar te krijgen. Niet noodzakelijk voor de kar, want bleven meestal bleven dezelfde kar trekken, maar heel snel goede mensen aan boord te krijgen. Ja. En daar moet je zeker inspiratie voor hebben en moeten mensen het ook leuk vinden om het met je te doen. Sommigen doen het door heel veel te delen.